Jeetje zeg. Ik heb er weer helemaal geen zin in reclame. En ik hou er ook niet van dat je binnen 10 minuten zegt waar het over gaat. En trouwens, het is 3:15. 's Nachts. En ik moet ook heel erg stilletjes zijn. Anders wordt de bovenbuurvrouw kwaad. En de pitbull van mijn bovenbuurvrouw, die wil het liefste mijn voeten likken. En ik vind het ook lekkerder dat een pitbull mijn voeten schoon likt, in plaats dat ik moet gaan douchen. Er zijn twee dingen geheim in dit leven. En het ene ding is de werkelijke naam van wie ik ben. Want ik heet helemaal geen Perry. En en de laatste dag dat ik gedoucht heb. Ja, nou strof je. Dat is ook interessant, deze tijden. Morgen is het Koningsdag. En ik ga werken. Ja, de wereld is te gek voor woorden, vind ik. Dat vind ik. Maar dat wil niet zeggen dat je het er niet over kan hebben. He? De wereld is te gek voor woorden. Als je het hebt over de wereld, dan moet je maar één ding zeggen. En dat is een hè? Of een jot. Jot he vaf. Jot he vaf. Dat meen je niet. Nee, dat meen je ook helemaal niet. Want je kan het niet hebben over de wereld. Want de wereld is veel te gek voor woorden. Het is serieus. Het punt... Ik ga helemaal stotteren. Dat had ik niet voorbereid. Ik dacht, ik ga het allemaal helemaal netjes rustig zeggen. Oh, maar dat lukt. Dat kan toch helemaal bijna niet, man. Straks ga je nog kutten neuken. Ja, dit snap je? Dan krijg je dat soort gekke uitspraken. Ja, waar zal ik beginnen? Het naaien in de reet. Dat is een... Dat is Amsterdamse. Het is niet de naaien in de reet. Dit is meer, dat doen Marokkanen. Andere buurtlanders die het niet begrijpen. Die niet weten dat ze regelrecht Auschwitz zijn binnengewandeld. Op kosten van de Auschwitzenaars. Dat waren die Joden ook natuurlijk. Die dachten ook, oh wat leuk zeg. Gratis de trein naar Auschwitz. Kijk, Joden zijn ook dom. Dat is allemaal geen punt. Er is geen Joodse superioriteit. Die waren ook stom. Die gingen ook gewoon gratis met de trein naar Auschwitz. Maar Marokkanen... Die doen er ook lekker aan mee. Ja, maar in Nederland... Er zijn geen gaskamers. Daar heb je een punt. Dat heb je een punt. Maar arbeid macht vrij, hè? Als gibt... In die Nederlanden...
zal hier arbeiten en sterben. Ik ben zo blij met die elite. Zo geinig spul, man. Ik ben echt geile mensen. Een mooie kunstwerkje. En die kleur, dat kleurgebruik, hè. En dat gevoel van links en rechts. De twee vleugels van de adelaar. De twee klauwen van de leeuw. Ik geef toe, ik ben een tijd lang teleurgesteld geweest in mens. Dus, Hebreeuws is dit, hè? Snap je dat? Dit was een Nederlands-Hebreeuws. Dus ik ben een tijd lang teleurgesteld geweest in mens. Maar dat ben ik niet meer. Ik ben erachter gekomen dat mens eigenlijk in zichzelf essentieel. Ja, het stelt geen reet voor. Oké. Het stelt geen reet voor. Maar het is niet vervelend per se. En de aarde, die gaat er niet kapot aan. Dat krijgt de mens niet voor elkaar. De mens kan sigaren gaan roken, heel veel CO2. En het enige wat het oplevert is dat die planten daarvan groeien. En dat die mens zich, die krijgt misschien longkanker of zo. Maar dat is alles. En ja, ik heb geen longkanker hoor. En wat het fijne is aan longkanker, hè? Dat is niet besmettelijk. Dus als je longkanker hebt, mag je gewoon naar een festival, want je kan niemand besmetten. Ja, corona is ook een longziekte, maar en dat is dan wel weer besmettelijk. Maar dan is het weer zo dat corona, dat is een gevaarlijke verkoudheid. Ja. Longkanker is niet zoiets als tyfus. Of tuberculose. Of is dat hetzelfde? Nee, tyfus is wat anders, dacht ik. Kijk, soms heb ik zo'n zin om in de reut, of in de reut, te gaan neuken. Om mijn pik ergens in te stoppen zo. Al is het maar een aardappel. Aardappel. Een aardappel. Ja, kijk, ik ben hier in Nederland om Nederland te neuken. Een wijze imam begrijpt wat ik zeg. En ik zei imam. En dat betekent leraar. En die weet het wel. Zo een beetje imam weet van neuken. En ik ben hier om Nederland te neuken. En al die andere mannen die ook nog van neuken weten, ja, die mogen met me meeneuken. Des te meer neukers, des te meer vreugd. Zo leer mij de mensen kennen. En mensen, dat is een bak hout.
Dus het enige wat ik nodig heb is het. Ja, brandstapel. Burn, baby, burn. Al die mensen die zo bescheiden zijn. Ik kan eigenlijk helemaal niks. Dat is helemaal niet waar. Dat is echt niet waar. Iedereen treurt over persoonlijke trauma's. En dat haat ik. Dat haat ik. Als ik ergens een pesthekel aan heb, is dat persoonlijke trauma's. You have got your troubles. I have got mine. En zou je alsjeblieft respect willen hebben voor het feit dat mijn problemen zijn? Yeah. En dat je daar met je tengels vanaf blijft. Oh, papierie, dat en dat in jouw leven, dat zal ik even helpen. En dan steek ik een vinger op en dan vraag ik aan jou, hoeveel vingers steek ik op, hè? En dan moet jij zeggen hoeveel vingers dat zijn, hè? En dan zeg ik, dan past die vinger in je reet. En nee, de vinger die ik opsteek, dat is niet mijn ringvinger. Of mijn pink. Of mijn wijsvinger. Of mijn duim. Flikker op, man. Al dat gezeik over sociale modificatie. En, als we dan iedereen maar die mannetjes een beetje terugtrekken. Zodat die vrouwtjes de ruimte kregen. Vrouwen de ruimte geven? Wiens stomme idee was dat? Kijk, er zijn meerdere stomme ideeën geweest met vrouwen. Zoals de amputatie van de clitoris. Daar ben ik ook niet voor. Nee. Die vind ik rariro. Ja, maar Perry, wat betekent rariro? Ja, dat is raar. Maar dan universeel gezegd, is rariro. Hoezo zou je een clitoris gaan... En voor de rest ben ik het er natuurlijk mee eens. Het enige probleem met de Joden is dat... die doen van die voorhuid amputatie. Dan denk ik, ja, wat is dit nou weer? Ja, haal dan die hele pik eraf. En die ballen ook. Ja, als je er toch goed bezig bent. Alleen de voorhuid. Dat vind ik wel typisch. Van het slap Janus' Joodse gedrag, weet je. Ja, we halen er een stukje vanaf. En iedereen denkt, joh, wat leuk, wat leuk. Ja. Het is alleen maar de voorhoud. Met die vrouwen besnijden is dat... Ja, ik zou het zelf niet... Ja, ik zou... Ik hou niet. Ik vind het helemaal niet. Ik heb mezelf. Ja, nee. Ja, laten we het er niet over hebben. Nou, mijn voorhuid zit er nog op, hoor. En mijn ballen, die zijn nog harig. Niet meer zo harig als vroeger. Al die vrouwen hebben mijn haren gestolen. Oh.
Dat is ook echt verschrikkelijk. Het is verdorie midden in de nacht, snap je? En morgen is het Koningsdag. Maar dan mogen we niet op het terrasje. Nee, dan mogen we niet op het terras. Want dan gaan we dood. Maar overmorgen mogen we wel op het terras. Ik vind het zo zielig voor de negers. Het is echt waar. Ik schaam me gewoon voor de negers. Ja, arme negers. En die dachten, laten we maar naar Nederland gaan. Want daar zijn mensen verstandig. Verdorie. Ja, wie helpt de negers om van hun teleurstelling af te komen? Ik denk dat de gemiddelde neger, ja, die kijkt naar de gemiddelde blanke. Ah, die bestaan allebei niet natuurlijk, hè? Maar de gemiddelde neger, die kijkt naar de gemiddelde blanke. En de gemiddelde neger, die heeft geen mondkapje. Die maakt het ook niet uit of die doodgaat. Die wil alleen maar neuken. En die kijkt naar de gemiddelde blanke. En die denkt van, oh, ja, dat is wel grappig hoor. Al die blanken hebben een mondkapje. Maar je kan nog steeds zien wat de vrouwtjes zijn. Kijk, zo'n Nederlands vrouwtje kan wel een mondkapje, zo'n blank, sorry, een gemiddeld blank vrouwtje kan wel een mondkapje opdoen. Maar die negers, zonder mondkapje, kunnen nog steeds zien dat het vrouwtjes zijn. Pompen. Ja, kijk, het is pompen of verzuipen. Nee, sorry, nee, nu word ik serieus. Nee, nu is het afgelopen. Het is pompen of verzuipen. Dus er moet geneukt worden. Al die negativiteit over, er zijn te veel mensen. Nou, weet je wat er is? Er zijn te veel dambouws. Er zijn te veel drukke mensen. Mensen die, ik wil dit, ik wil dat, ik wil dat. Die zijn er heel veel. Er zijn heel weinig rustige mensen. Veel te weinig. Om mensen die rustig zijn. Geen haast. Er is niks te verdienen op deze wereld. Je kan in het casino van de rijkdomme Rio, kan jij tonnen of miljoenio kan je vergaren. En des te meer je vergaart, des te meer jij de aandacht trekt. Nee, Perry, dat is niet waar. Er is niet zoiets als de macht van het geld. Oh nee, joh. Oh, de macht van het geld bestaat niet volgens jou. Ja, dat komt omdat jij nooit veel geld hebt gehad. Maar ga jij maar eens geld draaien. Dan krijg je bezoek, jongen. Ik weet nog dat ik op tv, en dit schrok ik mij kapot, hè. In Zaltbommel was een standbeeld van brons opgericht
ter ere van Olie B. Bommel. Met Tom Poes en... ze hadden dat denk ik gemaakt eerst met klei. Ja. En dan moet die... een heel proces is dat. En dan, uiteindelijk heb je dan brons. Ja, het is regenbestendig. En in Zaltbommel blijft dat wel staan. Oh. En Martin Toonder, die was, dat is de auteur van Olie B. Bommel en Tom Poes. En Martin Toonder, die was aanwezig bij de onthulling. En aan Martin Toonder werd gevraagd, bent u blij met deze onthulling van dit standbeeld? En Martin Toonder zei, de tijd dringt. En daarmee bedoelde hij niet met een K, maar met een J. Martin Toonder zei, ik maak me zorgen. Ik hoop dat men mijn schrift heeft begrepen. Straks is te laat. Martin Toonder was een rijke man. Snap je? Nou, straf je. Allemaal zijn we eenzaam. Er is geen evolutie of revolutie. Er is een evoluerende revolutie die steeds erger wordt. En wij gaan bibberend het koude zwembadwater in. Maar één keer in het zwembad denk je, nou ja, het gaat wel. Het wordt nog veel erger, hoor. Ik zit echt te wachten. Ik even Mark Rutte. Hè? Het, je moet gewoon je bek houden. Ik denk, hé. Eindelijk een volksmenner. Eindelijk een gozer die het gewoon zegt hoe het moet. Je moet je bek houden. Zo is het. Hoe moeilijk is het om je bek te houden? Probeer het eens. Om je snater te houden. En alleen te luisteren. En te denken dat jij aan het proberen bent om te begrijpen in de klas wat een ander zegt. En dat je bijvoorbeeld aan degene naast je vraagt, wat zei die nou? Gewoon je bek houden en luisteren. Ik wil niet vervelend overkomen. Ik wil niet antichristelijk zijn. Dat is helemaal mijn wens niet. Ik vind wel dat je je bek moet houden. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yea, hey, we wept when we remembered Zion.
En wij masseuren. Ja, we wisten helemaal niet, man. Ja. Ja, Psychneusjes Incorporated of zo? Wat nou? Ja, maar Hugo de Jonge, die zegt dat de mondkapjes echt niet werken. Wat maakt dat nou uit? Ja, pas op hoor. Ik ben iemand, ik kan, mocht en moest. Dat is één, hè? Met Doug Stanhope. Ja, en de eerste beste Amerikaan, die weet wel over wie ik het heb. Als ik zeg, Doug Stanhope. En jij als Hollandio uit Turkije, of de andere vergeten Marokkaniërs of zo. Je kan natuurlijk geen Stanhope spellen. Maar Amerikanen wel. En Doug ook. De Doug Stanhope. Ik heb werkelijk om moeten lachen. Ik ben het helemaal met hem eens. Kijk, van de geconceptueerde mensen weet 10% de buik van de moeder uit te vluchten. 10%. 90% komt niet eens uit de buik van de moeder. 90%. En dan van degene die geboren worden. Ja, man. Ja, ik had een vader en die was een genius. En mijn moeder, zo'n kankerpersoon. Letterlijk, hè? Van een kankeraar. Die vreet voor €150 pillen per dag of zo. Die kost de samenleving maar mega veel geld. En zij vindt van niet, want het is allemaal in de gratis ziektekostenverzekering. Het is gewoon gratis pillen eten. Dat gaat echt niet. Ja, 150 per dag is misschien. Nou, nee. Maar twee, drie tientjes of zo. Ja, wel een gecontroleerd pilletje. Ik heb haar drugsgebruik gezien. En ik dacht, nee, dat meen je niet. Dat doe je toch niet? Dat doe je toch niet? Dat doe je toch niet? En mijn moeder zei van, ja, dit is bij de lunch. En 's morgens vroeg moet ik deze. En bij de lunch neem ik dat. En dan bij het avondeten zus. Je bent helemaal gek, man. Je bent gek. Gewoon gek. Weird. Van het pad je af. Want er is een pad je. Een smal pad. En er is een brede weg. En dat is pillenvreet. Laten we rustig zijn. Echt, dat is zo belangrijk. Als we dat voor elkaar krijgen. En dat gaat lukken. Op een dag. Dan komt alles tot een knarsende stilstand. En worden hekken opgeruimd.
dat wat... Eén millennium lang. En dan mag jij gaan nadenken over hoe lang een millennium duurt. Maar die tijd komt er. We zitten in de voorbereiding. Ik zie ze gaan. Ik ben vandaag gebeld door Farida. Ja, ja. En jij kan zeggen van ja, wat is het dan? Wat stelt dat voor? Ja, maar Farida is een Marokkaanse vrouw. En haar heeft 2 kinderen, 3 kinderen. En eentje daarvan, die zit nou in Leeuwarden. Met een tandarts of zo. En die is Joods. En ik zei tegen Farida, oh, nou, dat komt goed uit. Want Joden eten ook geen varkensvlees. Dat is zonde, naar mijn mening, maar het schept saamhorigheid. Dat begrijpen weinig mensen van die voedselwetten van Leviticus. Het gaat niet zozeer dat je wat je wel of niet mag eten. Het gaat erom dat je hetzelfde eet. Saamhorig eten. Pauze. En dat is een voedselwet. Maar een voedselwet is voor de gemeenschap. Dat je hetzelfde doet. En ja, dat is alles. Maar ik... Ja, ik denk dit, ja, dat je varkens wel kan eten. Ik heb er helemaal geen problemen mee. Het enige punt is, het stinkt. Rundvlees, dit is, oeh, dat ruikt zoet, hè? Varkensvlees? Gert, verdomme, mijn krakkers, man. Dus daar moet je wat mee doen. Dat is alles. En ik weet wel, hier in Nederland, het echt, ja, veel varkens die, je hebt dat leuke liedje van, en alle duiven op de dam, la la li, la la la. Ja, die weten hoe het kwam. Ja, maar die duiven, die wil jij niet eten. Hé? Dit is vies. Asfaltduiven. Ilk. Denk een beetje na, hè? Voordat je eten gaat. Roodborstjes eten we ook niet. En we eten ook geen mussen. Maar een everzwijn. Is dat lekker? Everzwijn. En los daarvan, onze Heer. Hebben onze Vader en onze Heer. Hoe kan het nou? Je hebt een vader en een heer. Ja.
Onze Heer, de Christus, die onnoemelijke klootzak. Eigenlijk heel vervelend iemand. Iemand die je zo de roef is een fire. De roef is een fire. We don't need no water. Let the motherfucker burn. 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 De roef. Dat ritme zat niet helemaal goed. Maar het is ook midden in de nacht, snap je? The roof is on fire. The roof is on fire. We don't need no water. Let the motherfucker burn. Burn, motherfucker. Burn. Dat zijn wij. Dat is alles. Huh? Wij zijn het wezen van vuur. Burn, motherfucker. Burn. Wat denk je nou? Wij zijn niet om mee te spelen. En er wordt met ons gespeeld. Dat mogen ze doen. Natuurlijk. Die lui gaan spelen met ons. Bereshit bara Elohim Hashemayim Haaretz. Met ons spelen. Dearly beloved, vengeance mine. Dat is dan afgekort, hè? Ik hou van kort. Ik ben Nederlander. Ik ben een niet anders talige. Alleen Nederlands. Telt. Een Neandertal. Snap je? Oh, dit is midden in de nacht. Je moet rustig aan doen. En jij ook. Iedereen moet op zijn rug gaan liggen. En denken aan vodka. En zoals onze Heer zei, hij die denkt aan alcohol, is al dronken. Ja, moet ik nou alles echt overnieuw uitleggen? Ja, papa is ook een keer moe, hè? Nee joh, dat kost me al helemaal geen moeite. Maar mijn vriend Draka. Die was bij mij op bezoek. En die vroeg aan mij. Wat is het nou met de Tweede Wereldoorlog? Ik zei, nou, dat zat zo. Oh, zei die. Ja, ja. Mag ik je gitaar even pakken? Ik zei, ja, natuurlijk. Ik weet niet of die gestemd is, maar... Zij pakt mijn gitaar. En dat is een nummer. Zo. You tied me to a kitchen chair. Halleluja. Ja, dat dacht ik ook, ja. Ja.
Het hele vervelende is dat wij kunnen waarschijnlijk niet naar de maan gaan. Dat... Ja, mensen zeggen dat het wel kan, maar volgens mij kan het niet, hoor. Niet, ja, niet echt. Het gaat niet. We kunnen niet naar de maan. Ik ga naar de maan en ik neem mee. Ja, kijk. Ik ga op reis en ik neem mee. Dat is een spelletje. Maar ik ga naar de maan en ik neem mee. En wat neem je dan mee naar de maan? Helemaal niks natuurlijk. Ja, tomaten. Voor 3 maanden of zo. En je moet komijn moet je hebben. En je moet koekema moet je hebben. Ja, ik ben er inmiddels achter wat een mens nodig heeft. Ik kan het zo opschrijven. Er staan zoveel kruiden. En dat, zoveel moet een mens hebben. Zeg maar, een hele hoop hoor. En op de maan, er is helemaal niks. Helemaal niks. Niente, nada, zilch, nothing. Hé, hey, wij zitten hier op de derde beschimmelde bol. De derde bol. Die beschimmeld is. Dat is zeker. De aarde is een beschimmelde bol. Je hebt dus allemaal, om de zon heb je van die planeten. Dat zijn er 9. En dat wordt dan weer in twijfel getrokken. Want die laatste, dat is dan weer... Dat is geen planeet. Dan stelt dat ook niets meer voor. Maar er zijn 9 planeten... De eerste, dat is Mercurius. Dat is opmerkelijk. Dat is kwikzilver. Oh, kwik. Dat is de eerste, die is kwik. En de tweede, dat is Venus. En Venus, die kan je overdag zien, hè? Ja, soms. En dan moet je weten hoe het loopt. Ik heb de foto gemaakt van Venus. Een klein zonnetje. Venus heet ook wel de morgenster. En Venus heet ook de avondster. Dus, Hesperus en Phosphorus. En heel lang heeft Babylon ons voor de gek gehouden door te beweren dat er 2 verschillende hemelelementen waren. Namelijk Phosphorus en Hesperus. En dat was helemaal niet zo. Dat was Venus. En zo spelen ze met ons. En de Geert Madure. En de mogelijkheid dat het Madure geëerte. Dat komt omdat wij zo stupide zijn. En te veel rukken. Op de foute momenten. En te weinig rukken. Op de goede momenten. Ja, dit was even voor de mannen. Ik denk nu ook, hè? Als ik een wijf was, dan zou ik op zoek gaan naar een baan. Want als ik een mens ben, ga je op zoek naar een baan. Ja, kijk, als man
Ik ben een specialist. Geef mij een klus en ik ga helemaal... Ik ben een specialist. Als ik een vrouw was... Met, dat kutgedrag van je lichaam. Je, iedere 4 weken ben je de haan of zo. Koekoe. Zou ik, ik zou dat heel goed inspecteren. En, ja, ik zou gaan voor metaalbewerkers, lassers. Elektromonteurs. Mensen die werken in de voedingsindustrie. In de logistics. Magazijn. Dat is een goede magazijnbeheerder. Ja, daar zou ik voor gaan. En dan kijken of die mijn eten lekker vindt. Ik zou die man niet aanraken. Ik zou hem niet veranderen. Als hij in een kapotte regenjas wil lopen, dan is dat zijn ding. Als vrouw moet je van je man afblijven. Je mag blij zijn als hij jou nukt. En dan gaan we er ook voor. En kom erop. En, Malle Pietje of zo. Ja, daar zou ik wel gaan. En mijn huis mooi schoonhouden. Ja, je hebt toch niks te doen als vrouw. Ja, ik als man, ik heb wilde gedachten. Ik wil Bill Gates in zijn reet neuken. En houden, F. Hoe moet dat? Dat is zo goed als onmogelijk. En toch wil ik het. En iedereen wil dat. En iedereen wil dat er iemand is die Bill Gates in zijn reet gaat neuken. Van deze kant had je niet verwacht, hè? Take this, mofo. Ja, iedereen wil dat. Maar dat is de man. En als vrouw moet je dat helemaal niet willen. Gewoon niet. Niet. Bill Gates is een... Gretenweg. En George Soros. En Franciscus de Paus. Gaat er weg. Het is jouw business niet als vrouw. Begrijp dat. Ja, nou straf je. Bereshit bara. Elohim. Hashemayim. Haaretz. Dus, bereik. Inzicht. Bereshit. Inzicht. Baart. Ons. Regen. En aarde.
Snap je? Je moet dus weten dat magie werkt. Want ik heb het geprobeerd. Ja. Verzoekt heet dat. Magie werkt. Het werkt. Dat werkt op duizenden meters afstand. Toen aan Christus werd gevraagd, wat zullen wij bidden? Toen zei Christus, Jezus, onverbiddelijk, grapje, niet bidden in het openbaar. Punt. Niet frasen repeteren. Niet denken dat je door bidden ergens komt. Dat klopt niet. Als je bidt, als je dat wil bidden, als je dat wil, dat kan. Toen gaf hij een heel mooi gebed. Ik pak het er even bij. Room toe. Bier moet opzij. Ik heb een toetsenbord van een tientje hoor. Als mijn bier eroverheen valt, is helemaal niet erg. Een toetsenbord van een tientje. Als je dat bier overheen dendert. Even laten drogen in de zon. Ja. Snap je? Ja, misschien was het zo. De reden dat jij geboren was. Hè? Omdat het makkelijk is om geboren te worden. Het heet toeval. En dan waren we bij het Onze Vader. En dat is dus Matthäus. Ik dacht, het is 6 of 7. Ja, is dat niet. Ik ben even aan het lezen, dus. But thou, when thou prayest, enter into thy closet. Kijk, daar gaat het om. Je moet in je closet. But thou. Maar jij, als je bidt, dan ga je in de kast. Niet uit de kast komen, maar in de kast. Als je gaat bidden, dan ga je in de kast. Dat als eerste. En niet tegen iedereen zeggen, kijk eens naar mij, ik ben aan het bidden. Ik kan bidden, jongen. Ik heb ook een keer, dus dan deelde ik de lakens met een vrouw. En ik zei, ja, ik moet altijd, dat deed ik toen, bidden. Hè? En toen was ik aan het bidden, terwijl iemand keek. En dat is onaangenaam. Je bidt maar in je eigen blote reet. Snap je?
in de kast. But thou, when thou prayest, enter into thy closet, and when thou hast shut thy door, pray to thy Father, which is in secret. Snap je? Ja, dit is de complottheorie. Je bidt in het geheim. Mensen zijn slecht. Per definitie. Ja, neem rekening. En anders blijf je voor eeuwig lachen om die uitzending van Monty Python. En die andere uitzending van Monty Python. En nog die grappiger uitzending van Monty Python. Ja, hier. They are walking into the rotating knives. I'm sorry. Dat is die architect. I'm sorry. Did you mention rotating knives? Yes, I did, sir. Here they are walking into the building. Into the rotating knives. Mag je voor eeuwig lachen? Want dat maakt mij namelijk niet uit. Want ik, in die zin, antichristelijk, zeg maar. Hè? Christus heeft gezegd, ja, door het knarsetanden en het geweeklaag van al die sukkels brandt de zon nog. En het, dan moeten zoveel mogelijk mensen naar de hel. En door knarsetanden en geweeklaag. Ik denk, nou, waarom ga je niet eeuwig lachen? Om Monty Python. He? Ja, daar krijg je ook de hik van. Nou, ik ben nog lang niet klaar met mijn gedachten, hoor. Het is allemaal een werk in proces. But when you... But thou, when thou prayest, enter into thy closet, and when thou hast shut thy door, pray to thy Father, which is in secret, okie dokie, and thy Father, which seeth in secret. Hey, maar dat is raar. Oh, dat snap ik. Nu begrijp ik het al helemaal niet meer. And thy Father, which seeth in secret. Ja. En dat moet ik geloven. Ja, oké, maar dat zullen we maar geloven. Ja, dit is allemaal rood. Dit is King James. Hè? In het rood. Ja, dit is een daadwerkelijk kanon. Dit hadden ze nooit. Nee, dit is oh man. En het komt uit het Grieks. En in de Statenvertaling staat precies hetzelfde. Kijk, het begin van de Bijbel, hè, met de in den beginnen schiep God hemel en aarde. Dat is te grof voor woorden.
Daar staat Bereshit bara Elohim Hashemayim Haaretz. Dus dat is heel anders. Maar dit klopt. Dit is Matthäus. Ah, man. En er staat hier ook in nummer 7, vers 7. But when you pray, use not vain repetitions. Dat klopt ook. Je moet het net als cocaïne of heroïne of een snuifje. Ja? Het is één snuifje. En dan ben je helemaal opgefrist. En denk je, oké, ik ga er weer tegenaan. Snap je? Dus gaan even een boterham en dan gaan we weer, en dan gaan we weer werken. En niet blijven herhalen. But when you pray, use not vain repetitions. Er staat nog meer achter. As the heathen do. De heidenen. En de heidenen. Die bang, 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 bang. Dat zijn de heidenen. Dat moet je niet doen. Maar je mag wel bidden. Dat is sterker nog. Waarom niet? Maar je mag maar heel weinig bidden. Echt niet meer. Nee, wij mensen, wij zijn onderworpen aan de gedachte, aan de wil. Wij zijn gelijk roodborstjes of wormen. Gedenk, wij zijn onderworpen aan onze Vader. Ja, en dan kan je zeggen van ja, maar ik ben een vrouw en dan ben ik onderworpen aan een man. Nou, je bent onderworpen aan de Vader die jij gewenst had, in plaats van die sukkel van een Abdullah, wat het ook maar is, hè? Syrië, Marokko, Heer Hugo Waard, of stomweg Groningen. Daar waren ook klote vaders. En al die vaders die jij haat, die vond jij slecht, omdat jij de maat wist. En die maat is je Vader. Begrijp je die? Dat is heel serieus. Het is nu 3:50. Midden in de nacht. Dan straf je. Ik heb niks nieuws te vertellen. Ik heb slechts alleen maar
oude dingen te herhalen. Er is niks aan de hand. Er is geen oorlog in Vietnam. In Vietnam kan je momenteel zonder mondkapje over straat. En ook lumpia's eten. En de zon schijnt. Schijnt het te zeggen. In Vietnam. En daar is nee, geen oorlog. De enige, het heeft niet, die hele oorlog in Vietnam, dat was een wassen neus. 30.000 verdwaasde Amerikaanse klootzakken. Die het echt niet begrepen. Nou, dan moet er maar tegen de Vietcong. En hoeveel over van die Chinezen hebben het een oorlogje van niks. Ja. D-Day. Kijk, dat telt. In één keer dat geeft. Maar Vietnam. En dan ook nog het verschrikkelijke van Vietnam is dat er een foto is gemaakt van een boeddhistische monnik die zichzelf heeft overgoten met diesel. En had ook een Ziggo. Ik kan wel janken. Oh man. Is dat dan de bedoeling? Is dat de bedoeling? Om duidelijk te maken dat mens, ja, oké, nou, dan doe ik het ook. Doei! Is dat de bedoeling? Snap je? Wij zijn geen economische eenheden of zo. Gek. Wij zijn walgelijke kutzakken. Of, ja, kutzakken. Dat is eigenlijk wel, ja. Een soort samenswering der moleculen. En op een of andere manier. Je hebt dus twee soorten samenscholingen van moleculen. En dan de ene samenscholing. Samenswering der moleculen die geeft om andere samensweringen, complotten van moleculen. Dus ik ben dus een complot van moleculen en het zijn andere complotten van moleculen en je geeft om een ander. En je hebt ook mensen die zeggen van. Ik geef er voortplantend niet om. Die mening is dan van, ja, op zijn Engels, hè? I don't fucking care. Dat is een waarheid. Ik geef er voortplantend. Ik ben er om juist dat
te bestrijden. Je moet niet geven om een andere. I don't fucking care. Dus geen probleem, jongen. Kijk, wij worden in stand gehouden, dus... Tenminste, ik word in stand gehouden. En de mensen in mijn omgeving, die leven ook nog steeds. Dus we zullen allemaal wel in stand worden gehouden. Oké, be you not. Oké, hou. Be not you. Nou, stop maar. After this manner, therefore. En dan gaat hij dan hoor. Our Father, which art in heaven. Hallowed be thy name. Ah, dat komt lekker uit. Oh, dat komt lekker binnen, man. Au, die voel ik echt. Au. Au. Oh, is het zo? Ja. Au. That's gonna hurt. Au. Au. Nee, ik voel me daadwerkelijk elektra. Jij kan dat ook. Ik voelde echt bliksemschicht. Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Oh, die is lekker, die is echt goed. En dan moet je, in principe moet je dan stoppen. In principe is het dan genoeg dat je... Oké, hallo, ik ga aan het werk. Net als Pim Fortuyn. At your service. Kijk je? Hoppa, echt wezen. Maar goed. After this manner, therefore pray ye. Our Father, which art in heaven, hallowed be thy name. Correct. Zonder meer. Je me d'accord. De wil heeft geen naam. De wil heeft elke naam. En elke vorm. Goed. Vers 10. Thy, dit is Matthäus 6. Vers 10. Thy kingdom come. Thy will be done in earth as in heaven. Dus yin-yang. En in de Statenvertaling is het omgedraaid. Het komt waarschijnlijk omdat het stond in het Grieks en... Maar het maakt geen biet uit. Hè. Het gaat erom dat het universum veroorzaakt is door een wil. En die wil wilde het universum. Niet voor niks.
Dat heet het Koninkrijk. The Kingdom. En die komt eraan. En dan staan wij in het garele. Alle rommeligheid. Weg, hè? Dat is het koninkrijk dat eraan komt. En omdat het koninkrijk eraan komt, leven wij. Dat is de reden dat het koninkrijk komt. Namelijk omdat wij leven. Wij leven omdat het koninkrijk met de harde, stormende, nabije, ongelooflijk aanwezige, magische kracht eraan komt. Punt. En ja, velen zijn gestorven in het kader der waarheid, zoals Kepler en Osho en Muammar Gaddafi en wie nog meer? Pim Fortuyn, Abraham Lincoln. John F. Kennedy. Wat maakt het uit? Wil jij de wereld veranderen? Je moet mens lieven. Alle mensen die voor de partij voor de dieren zijn. Je moet je allemaal varkens geven. Hier, weer nog een dier. Ja, varkens zijn hele intelligente wezens. Ja, ratten ook. Ratten zijn heel intelligent. Leer mij ratten kennen. Ja, dit is midden in de nacht. En ik heb zo'n heel karma. Heb jij dat ook? Ja, waar kom je vandaan? Oost, Heer Hugo Waard? Of West, Heer Hugo Waard? Ik weet dat er in Bennekom heb je de ene kant en de andere kant. En dat scheelt. Ik ben ook maar zo iemand. Gewoon een mens. Ik was een vechter. Ik heb gemapt. Ik heb gozers tegen de grond gewerkt. Een ram. Ik ben een mens. Ik heb ook een keer verloren met vechten. Oh man. Dark days.
Ja, ja. Gelukkig zijn die donkere dagen lang geleden. Nee, ik ga me niet meer nog een keer. Jeetje, mijn krijtje. Dat was erg vervelend. Dat ik afgedropen naar huis ben gelopen. En mijn vader was niet thuis. Want die was kwaad of zo. En mijn moeder was niet thuis. Want die was aan het werk of zo. Maar mijn oma was thuis. En ook dat nog. En ik haatte die gozer. Er was een afgesproken vechtafspraak, hè? En die gozer die wilde mij te grazen nemen. Ik zei, dat is goed. We wachten tot het schoolpersoneel platen is. En dan gaan we knokken. Ja? En nou je bek houden, want ik probeer iets te begrijpen van het onderwijs wat ons wordt verteld. En toen verloren. Dat was niet leuk. Het was echt niet leuk. Ik had die gozer ook gewoon verrot willen. Ja, kijk. Sometimes you win. Sometimes you lose. Ja, dan gaan we weer door. A thy kingdom come. Thy will be done in earth as in heaven. Over hemel en aarde. Dus aarde en regen. Uw wil gebeurt in aarde en regen. Ja, en dan gaat u dus... Dan vind ik zelf, ik ga nu stotteren, hè? Maar dan moet je echt ophouden. Give us this day our daily bread. En dan moet je stoppen. Dit vind ik op zich al te erg. Ja, ik vind in, ja, heel erg persoonlijk. Zeg ik dan van onze Vader die in de hemelen, in de regen. Onze Vader die in de regen is. Uw naam worden geheiligd. Uw koninkrijk komt. Punt. Ja, toch? Ja, je kan wel doorlopen zeiken, man. Dus zullen we dat eventjes doen? Dan gaan we even doorlopen zeiken. Give us this day our daily bread. Ik weet niet waar dat voor nodig is. Maar laten we aannemen dat dat kan. En dat je dat nodig hebt. Ik heb helemaal geen brood nodig. Ik koop het echt niet, hoor. En serieus niet, hoor. Het is soms een beetje spaghetti. Ik heb het laatst gedaan. Dat vond ik wel lekker, hoor, spaghetti. Een patat vind ik ook wel, maar het is niet echt mijn ding.
Ik weet niet wat het is, man. Maar goed, give us this day our daily bread. Geef ons heden ons dagelijks brood. Ja, maar brood moet je ook maar eventjes verzinnen wat brood is. Ja, doe mij maar Herman brood. Doopzaks. Hier moet je echt stoppen, jongen. Als je ik vind het gezeik, snap je? Het is puur gezeik. Ik vind Christus goed, maar het kan een beetje korter. Dan kappen met die handel. Met overtuiging, hoor. Pure overtuiging. Na lange bestudering. Weet ik waar ik het over heb. Give us this day our daily bread. Right. Die hebben wij besproken. Dat hebben wij niet nodig. In de zin van brood. Wij roven ons brood wel. In deze dagen der rovermaatschappij. Wij hebben God niet nodig voor ons dagelijks brood. Dat roven wij. Dus ja, sorry. Ja, maar kijk, Jezus, die moet we denk ik wel een klein beetje grinniken. Dan denk ik van oké, dat mag je ook zeggen. Want dat maakt niet uit. Het gaat om onze Vader die in de regen is. After the rain. En dan komt die vreselijke, dat is vers 12. Ik hakt een stukje af, hoor. Vergeef, of op zijn Engels, is dat and, maar dat laat ik over. 12 en and, maar and, Adam and the ants of zo, ja? And, laat maar weg, ja? Forgive us our debts as we forgive our debtors. Daar heb ik een groot probleem mee. Als je daar nog mee bezig bent, dan ben je achterlijk. Ik vind dat je dat niet moet bidden. Ik vind dat onfatsoenlijk. Dat is een punt. Dus het begin is goed. Hè? Onze Vader die in de regen is. Geheiligd
is uw naam. Uw koninkrijk komt. Uw wil geschieden. Gelijk in de regen, als ook hier op aarde. En ja, ons brood, dat roven we zelf wel. Van die klootzakken. Ja, er zijn meer verbeterpuntjes dan de woorden van Christus Jezus. Maar dat komt later wel. Ik ben niet antichristelijk, hoor. Helemaal niet. En dan komt deze. Dan ben ik het echt niet mee. Vers 13. En, nou, zo begin je geen zinnen. En, dat kan niet. Lead us not into temptation, but, dan gaan we stoppen. Dit neuk je mij niet in mijn ego. Dit kan niet. Taalkundig kan dit niet. Ik begrijp het wel in de context, hè? Ik begrijp wel dat hij is anders dan ik. Hij was mensen aan het waarschuwen. Van, oh, evil. Dus ik ben er helemaal niet bang voor. Ik hou van evil. Heeft hij ook gezegd, hoor. Hij houdt ook van evil. Gelukkig is het kwade dat opgegeten wordt door het goede. Want het kwade wordt dan goed. En ja, een beetje vervelend als het goede wordt opgegeten wordt door het kwade. Maar dan nog steeds wordt het kwade goed. Christus is mijn broer. Jezus dan. Beter. Beter. Wijzer, kun je ook zeggen. Maar dan mag er wat woordjes af. Gewoon afkappen. Want begrijpen die buitenlanders het helemaal niet, hè? Buitenlanders uit Schoonwoude, Westvoort, Hondwijk. Waar wonen tegenwoordig de buitenlanders? Of wonen die alleen maar in de Achterhoek? Iedereen is een stelletje idioten. Maar goed. And lead us not into temptation. Waarom niet? Ik vind dat lekker. Ja, sorry, jongen.
And lead us not into temptation. Nou, dat begrijp ik niet. Ik vind dat fout. Ik vind het geen goed verzoek. Ik vind dus onze Vader die in de hemelen zijt, uw koninkrijk komen, uw wil geschieden, gelijk in de hemel, alzo ook hier op aarde. En voor de rest doe ik mijn best. Amen. Dat is toch, ja. Einde van het geloof. Grappig, hè? Het in het Hebreeuws heet mens, Adam. In het Sanskriet, Pali, Latino, Europeo. Kennen wij het woord Adam? Ja. Misschien was de wereld al die tijd te ingewikkeld voor jou, omdat je het stomweg niet begreep. Jij was geen Johan Cruijff. Punt. Jij was een sukkelige voetballer. Mijn moeder had ook zo'n. Je was geen Johan Cruijff. Je snapte het niet. En daarom kon je het niet inzien. Meer niet. Er zijn heel veel gelukkige meisjes geweest. Van een jaar of 13, 14. Geweldige vakanties op een Jeffrey Epstein-eiland. Achteraf een beetje zeuren, maar ja, alle vrouwen worden ouder. Ja, wat is waarde van leven? Is midden in de nacht, snap je? En zo lekker een huis zonder vrouwen. Morgen komen drie vrouwen, mogelijk, waarschijnlijk, bij mij plassen. Ik heb allemaal mails gehad. Ja, zo laat zijn we daar. En dan mag ik gaan uitrekenen hoe laat ze hier zijn. Ik moet ook nog mijn ronde lopen. Dat zijn vrouwen. Oké, dan gaan we even door. And lead us not into temptation. For ye forgive men their trespasses.
Your heavenly Father will also forgive you. For if you forgive the trespasses, your heavenly Father also will forgive you. This is a long go. This is our up. Ja, of ben ik te intelligent? Dat kan ook hoor. For if you forgive men their trespasses, your heavenly Father, onze Vader, is Elohim, will also forgive you. Ja, dat lijkt me nogal wieders, ja. Echt gezeur. Daar moet je mee ophouden. Gewoon totaal mee kappen. Serieus. Ophouden. Dit hoort niet meer bij deze tijd. Vergeef ons onze schulden, gelijk ook wij vergeven onze schuldenaren. Dat is naar. Om zo schuldenaar. Er zijn geen schuldenaren. Helemaal niet. Er is jij die naar mijn woord luistert en er is ik die tegen jou ouwe hoert. Meer niet. En wedden dat ik komende vrijdag en die vrijdag daarna en die vrijdag daarna en op 14 mei ga ik eten op tafel zetten. Manger, seulement. Het is Frans toch? Zo. En dat ben jij ook. En het begint met onze Vader die in de hemelen zijt. In de regen. Hemelen of regen. Hashemayim. Regen. Onze Vader die in de regen is. Uw naam spreek ik niet uit. Ik accepteer en ben onderworpen. Is er iets te doen? Is er iets te doen? En aan je werk, vlerk! Wat denk je nou? Er is maar één werkgever in deze wereld en die werkgever die heet onze Vader. En dat is onze werkgever. Arbeid mag vrij. Oh nee, ik zal oppassen dat mijn buurvrouw niet... Ik heb een compressor. Oh, er komt er ook een politieauto langs. Ambulance. En die bovenbuur van mij is toch zo stom als een konijn. En morgen is het Koningdag. Koningsdag.
Smietje. Ik vind die katholieken vind ik best stom. Vervelende mensen. Katholicisme, daar hou ik helemaal niet van. Ik hou van individuele pracht. Daar hou ik van. Ieder voor zich. Pracht. Voor ons allen. Maar ik ben gelovig. Dat is een probleem tegenwoordig. Zo, met Farida vandaag. Dat zij mij belde en dat ik haar stem hoorde. Haar stem, hè? Oud. En heel erg Nederlands. Echt zo. Ja, je hebt praten en praten. Snap je? En ik zeg je, de oorlog. Ooit was er vrede en toen kwam er oorlog. En toen er vrede was, dat noemen wij de hemel. Stilstand. En toen kwam oorlog. Eerst een klein beetje. Ja. En dan nog meer. En het wordt steeds erger. En dat is niet erg. Bedenk dat. Bereshit bara Elohim. Ons Hashemaim Haaret. Het ontstaan van het begrip. En dan moet ik gelijk denken aan toch maar zwijnenvlees. En Indonesische vrouwen in sarongs. Die zo'n varken klaarmaken. Dan ben ik gewoon, houd de stokjes er twee stukken. Burn, baby, burn. Ja. En marineren. Ja. Ah, de gezeik van die... dat geldt voor die Joden en de Mohammedanen. Je moet ophouden met het gezeik over het eten van varkensvlees. Gewoon kappen. Ja, kappen. Naar Mark Rutte luisteren. Ja. En gewoon je bek houden. Een varkens, die kan je wel vreten. Een kwestie van voorbereiden. Ik heb het gedaan, hoor. En daar krijg je geen pausjes van, hoor. Echt niet. Hoor. Ik werd een carbonade te braaien. Die vrijheid van denken.
daar gaat het om. Romeinen 12, vers 19. Dearly beloved, vengeance mine. Dat meen ik letterlijk. Laat mij, periwinkel, hè? Laat mij maar wrikken. En jullie niet. Ja? Jullie lekkere pushy, liefie, lobo, one big family. Ja. En ik schop ze wel. Ja? Dat is mijn opdracht. Dat je het weet. Een mooie middernacht uitzending. En mijn bankrekening is 7000 euro. Dat dan weer voor nodig. Oké, 7000. Nou, dat zal wel weer. En er komt nog meer aan denderen. Ach, meer. Eén grote paanhaap. Niet te redden of zo. Echt niet. Ik moet een studie gaan maken van de gehangenen. En die ben ik, hè? Denk ik. En ik blijf maar in leven. Vrees ik. Voor jullie. Hey, geintje, hey, gewoon geintje. We zijn allemaal onder elkander. Iedereen vreest voor zijn hachje. En dat is goed. Iedereen op deze wereld is te gast. En hoe gebruik jij jouw ruimte? Ben jij een goede gast? Of een slachtoffer. Snap je? Onze Vader die in de hemelen zijt, in de regen, Hashemayim. Onze Vader die in de regen is, geef ons heden ons dagelijks brood. En ik beloof u dat ik u voor de rest niet zal lastigvallen met enig gezeur als, als ik maar een beetje brood. Iets van brood of... kippenbout te vreten heb. Het gaat erom dat jij iets van plan bent. Dat plan dat groeit vanuit je voeten en je hart naar je hoofd. En dat plan, dat ga je gewoonweg, stomweg doen.
Het maakt niet uit of het een stom plan is. Het gaat erom dat je je plan uitvoerde. Er zijn hele mooie bomen geschilderd. Met takken die de hele foute kant op gingen groeien. Van die gebroken bomen. En toch, die hele boom is één boom. Van, ja. Daar gaat het om. Wij zijn mens. Adam. Dat zijn wij. Bereshit, Bara, Elohim, Hashemayim, Haaretz. En ja, daar kunnen die meta-karakters kunnen ertussen. Dit is een netjes haakje, komma. Bereshit bara hashemayim haaretz. Common ground. Heel belangrijk dat wij tot stilstand komen en onze rijkheid beseffen. Ja. Onze rijkheid, rijkdom, kan je ook zeggen. Een domein van rijken. Het domein van het rijken. Dat heb jij. Je bent benauwd vanwege een coronacrisis die helemaal niet bestond. Niemand gaat dood aan corona. Helemaal niemand. Helemaal niemand. Dat is een leug. En dat was Dietze. Dat is een leug. Een zwendel. Een hoax. Meer niet. Gelukkig zijn wij. Wij overleven. Mijn bloed heeft de pestepidemie overleefd in de Spaanse griep. Wij overleven. Snap je? Even kijken hoe ver ik nou ben op de tijdschaal. Ja, is mooi, is 2 uur. Ja. Geweldig. Leuk, hè? Dat jij in één keer weet dat jij lijkt op de gehangene. Snap je?
Ik moet nog nazoeken wat de inhoud is van de gehangene. In het tarot, hè? 22 kaarten. Ik zoek het op. Met mijn dochter moet ik 14 mei. En zij vindt dat ook, hoop ik. En dan ga ik met mijn dochter op 14 mei, vrijdag 14 mei. En dan wordt zij mijn keukenhulp. Op HK 22 bij CISA. Hartenkoning 22. Pick a card. Any card. Hartenkoning. Ja, ik wou dat ik mijn dochter niet was. Mijn arme kind. En dan moet zij keukenhulp zijn bij al die sekswellustelingen. Ik kruip er echt bovenop. Ja, wat een mooi avontuur. Ik denk dus hamburgers. En twee hamburgers per persoon. Nee, anderhalf hamburger. Ze moeten broodjes, van die voorgebakken broodjes. In de oven. Dat kan. En die burgers, moet je ook burgers. Ongelofelijke vreters zijn het daar, hoor. En augurken moeten erbij. Slaolie, meuk. Maffia. Al overal staan potten met meuk. Tomaten, ketchup. Ja, dat mag er wel bij. Maar dan verse uien. Ja. Lekkere harde uien. Dat is wel goed dan. En ook gefrituurde uien. Want ze hebben een friteuze. En dan kan je uien kan je frituren. En dan worden uien worden zoet. Ja. Zullen die uien frituren. Ja, misschien dat mijn dochter dat dan tegen haar kan zeggen van, ga die uien maar frituren. Oh, die gaat echt toch verschrikkelijk. Want ik ken al die mensen. En die mensen, die kennen mij. Hij wordt hard rock. Echt dokter Bibber. Die babe van mij. Hè? My B. Die is dood op. Die is helemaal uitgeput. Die kan geen boe of ba meer zeggen. Als ze thuis is. Tenminste, dat is de bedoeling. Zij wou nooit op les. En ik wou dat wel.
dat zij op les ging. En nu krijgt ze het recht voor Canis. En Canis, wat is dat die nou? De hond. Dan krijgt zij het recht voor hond. Dat heet magie. Nou, zij weet niet waar zij voor getekend heeft. Mei, hamburgers, op HK 22, halleluja. Ja, een strafje. Leven is oorlog van verstandigheid tegen idioterie. Dat is leven. Je kan zeggen, leven is het verzoek van 704 General Operating Device, the will, der will, dat de wil, dat idioterie wordt verzwolgen. Niet oplossen, maar verzwelgen. Zoals Christus, Jezus, zei, gelukkig is de leeuw die opgegeten wordt door de mens. Bla, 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 bla. Christus was echt een langdradig persoon. Heel langdradig. En ook opstandig en irritant. Dat is zeurgassig. Het meest vervelende van Christus Jezus vind ik persoonlijk dat hij mij in mijn nek heeft gegrepen en op heeft getrokken en daar kan ik helemaal niks aan doen. Klootzak dat hij is. dat is mensen. Mens is Christus. Ja, Bereshit bara Elohim. Hashemayim, Haaretz. Dat is Christus. Weinig mensen begrijpen die pracht van die vijf woorden.
Burp. Lekker hoor. En morgen is Koningsdag. En ja, ik heb een verzoek gekregen van Mira. Tolk toe, Mira. Internet, Joods, vriendin, Nukke. Obees. En ja, twee dochters. Met een tintje. Die, ja, kijk, Hollanders die gaan naar de zonnebank om een tintje te krijgen. Maar die bruino's, die moeten gratis naar de zonnebank. Zonnebank, zonne, niet zonnen, maar zonne. Zonnebank. Onder de elektra. Ja, verdorie. Ja. Denk je eens even in, hè. De botschade. Van de immigranten. Ja, dit hoorde je goed. Wat is de botschade van de immigranten? Je haalt mensen uit Syrië en overal uit Somalië, Kenia, en je gaat naar Finland. Ja. Wat is de botschade? Ken nog loop? Kenst loop? Ken loop? Huh? Met zo weinig zon? Uw lichaam is opgroeid met zon. Uw voorvader, uw voorgeslacht, was zongeslacht. En nu komt u heel vreemd binnen wandel in Noor. Geet het goud? Of praat ik Frans? Dat was dit, hè. Oertol. Normaal. Spreek. Einfach. Tol. Het geht erom. Alles geht goud. Tot nu touw. Dat is al. Al geet goud. Tot nu touw. En resultaten uit het verleden bieden geen garantie voor de toekomst. Ja, dat zal mij aan mijn reet kosten. Tot nu toe ging alles goed. Nou. Onze waarde. Onze voort.
En morgenochtend om 6 uur gaan de lampen aan. En ben ik wakker. Dus, de paus, die... Franciscus. Ik ben Perry. Ik heet helemaal geen Perry, maar... Perry, Franciscus, Martinez. Maar die gaat... die is al op. Nee, die is al op. 2 uur geleden is die al op, ja. Nou, over 1 uur gaan bij mij de lampen aan. En morgen is het Koningsdag. Dan heb ik een vrije dag en ik ga werken. Op mijn vrije dag. Ja. Kijk, duiven vliegen graag. Probeer het uit.